Zaterdag was de premièredag van Superkrachten voor je hoofd. De verfilming van het gelijknamige boek van Wouter de Jong. Het verhaal gaat over Lef, een onzekere jongen met een lichamelijke beperking met irritante ouders waarvan niets mag. Maar alles verandert als zijn oma op de stoep staat om zijn eigen superkrachten te ontdekken. En in Venray werd de film, geregisseerd door Venray Den Hagens, in de volle Schouwburg getoond. Gekhuis, ongelooflijk dit. Ja, het was echt in Utrecht al een groot feest, maar nu ook hier in Venray een mooi feestje bouwen, dat is wel echt het allermooiste. Heb je al mooie reacties gehad? Ja, heel mooi. Ik ben overspoeld met berichten net, want wij moesten heel snel bij Utrecht weer weg. Dus mensen kwamen, ja, fantastisch, fantastisch. Maar ik heb zoveel toffe berichten gehad. Dus ja, ik zit echt in een droom op dit moment. Ja, fantastisch. En hier in Venray, hometown? Ja, dat is natuurlijk... We zeiden al, we gaan hoe dan ook in Venray een première doen. Want hier, die vibe, geboren en getogen, hier is gewoon die echte liefde. Ook een deel van de cast was aanwezig, waaronder hoofdrolspeler Finn Vogels. Hoe vind je het om hier in Venray te zijn? Nou, natuurlijk te gek, omdat Dylan en Marit wonen hier natuurlijk. En ik vind het überhaupt een mooi dorpje. Dus het is echt te gek om hier te zijn natuurlijk. En hoe was het vandaag in Utrecht? Ja, echt te gek. Met heel veel mensen voor het eerst de film gezien. Het was echt te gek. Dus het was... Heb je mooie reacties gehad? Jazeker, natuurlijk van heel veel mensen, familie. Er waren heel veel mensen die ik kende en daar heb ik hele leuke reacties van gehad, zeker. En je hebt zo'n mooi pak aan, zag ik. Laat het eens zien aan de achterkant. Nou, hier heb ik ook Superkracht voor je hoofd staan. En ook op mijn schoenen heb ik Superkracht voor je hoofd staan. En nog een speltje met Superkracht voor je hoofd, dus ik ben helemaal in de Superkracht voor je hoofd vibe. Aan het project werd 3 jaar gewerkt en ook de lokale krachten werden gebundeld. Ja, zeker, want ongeveer de helft van ons productieteam kwam dus uit Venray, ja, hier op kantoor. En we hebben ook ons netwerk in mogen zetten. Dus veel kleine bijrolletjes komen uit Venray, Dave en Jean, Marcel van de Jamin. We hebben zelfs ook de motor van oma, is een heel groot onderwerp in de film. Komt hier ook uit Venray door een netwerk wat we hier hebben liggen. Dus stiekem voor de echte oplettende Venray zitten er heel veel Easter eggs in, ja. En ook zo'n prachtige muziek op de achtergrond. Ja, inderdaad, Rangel, die heeft de muziek mogen componeren, dus ja, doet hij hartstikke goed. En ik zag super mooie special effects. Ja, dat heeft mijn kop vol met haren gekost inmiddels. Nee, ja, je ziet hier wat op de achtergrond. Scène 1. We hebben scène 1 volledig geschoten, of bijna volledig geschoten in een bluescreen studio, dus... In principe hoort dit gewoon, is dit in realiteit een blauw scherm op de achtergrond. En ik heb met een team van 8 in totaal hebben wij toch wel dik een half jaar gewerkt om door de hele film alle special effects toe te voegen. Dus laserstralen, snotballen, achtergronden wegwerken, maar ook als een muur ongelijkheden heeft om daar het weg te poetsen. Dus dingen die waarschijnlijk hopelijk niemand opvallen, dat hebben wij ook mogen doen. Ik kreeg eergisteren een reactie. Ja, de trailer, dan denk je snel, het wordt een superheldenfilm. Echt een kinder/superheldenfilm. Ja, oppervlakkig. Hè? Maar mensen die hem dan eergisteren gezien hadden, die zeiden ook echt van... Joh, dit wist ik niet. Er zit zoveel diepgang in. Ook emotionele scènes, maar ook natuurlijk alles met een lach. Ik zelf vergelijk het altijd een beetje met... ken je The Lion King? Dat is een superleuke kinderfilm, wie kent het niet. Maar ook daar zitten best wel diepe emotionele momenten in. Maar ja, dat maakt juist de dynamiek van zo'n film heel mooi naar mijn mening. Dus ja, ik zou zeggen, ga allemaal even langs, dan kun je meepraten. De film Superkrachten voor je hoofd draait vanaf woensdag 10 juli in de bioscoop.